De politie gaat ervan uit dat de 17-jarige Florine Timmer toch een ongeluk om het leven kwam is. Hij ligt wat justerjoen in de jachthaven van Grauwvoen nadat ze verdween na een joentje stappen. Hoe het famke krijgt in het water bedaard is, wordt nog onderzocht. Bij een ongeluk op de Westerzeediek in Haas is justerjoen een 22-jarige snitser om het leven kwam. De man waard nu alle gedachten net goed, bedaard op een oren wijhelte en botste frontaal op een chinlezer. Bij de botsing sloeg de auto van het slachtoffer door de kop. De man verstoor op het plak van het ongeluk. De gemeente van Haas moet in kwarten beslissen wat er met de potvis gebeuren zal. Het college had grote plan, ze willen de walvis gebruiken in een tentoonstelling. Op dit stuit leidt het best in een grote container in de haven. Komende tijd zullen de bonken geprepareerd worden. De bloedsporen in de zaak van de vermiste Michel de Vrieze uit Boeren worden opnieuw onderzocht. Dat wil het gerechtshof in Ljouwt. De bloedsporen waren vonden in de wending van de 36-jarige haatvertocht in Greens. Die is eerder veroordeeld tot 12 jaar cel. Het lichaam van de Vrieze is nooit vonden. Joen en vannacht bleef het droog, de temperatuur leidt om de 14 graden in. Morgen weer een droge dag met geregeld zinnen, het wordt als zo'n 21 graden.